Oké, mijn lekkere douches. Het is vandaag Valentijnsdag. Dat betekent een extra liefdevolle, extra romantisch papilingoles met Papi Daryl. Laten we beginnen. Douchi mi stimabu. Schat, lieverd, ik hou van jou. Douchi mi stimabu. Het is zo simpel om te zeggen, maar het is zo mooi. Het rolt van je tong af. Het is zo heerlijk om te zeggen. Zeg gewoon douchi mi stimabu. Stimeer jij van iemand? Zeg douchi mi stimabu. Volgende. Bota a sumamente bonita. Je bent ontzettend mooi, ontzettend knap. A sumamente bonita. En het is waar. Je bent zeker a sumamente bonita. Volgende. No ting nenhum rende mane bo. Er is geen ander persoon zoals jou. No ting nenhum rende mane bo. Je bent één van één. De enige. Oké? No ting nenhum rende mane bo. En als laatste. Danki nabo. Mita sintimi benditiona. Dankzij jou voel ik me gezegend. Zo laat je me voelen. Met jou in mijn leven voel ik me gezegend. Danki nabo, mita sintimi benditiona. Dit zijn allemaal lieve dingen die je kan zeggen tegen de persoon waar jij het meeste van houdt. Dus deel dat liefde met ze. Laat ze weten hoe je voelt. En happy Valentine's Day.